get over. Bommen met Daniel Veenrolik, Klaus Vianno van Ees, Mano Veenstra, Tessa Geerling en Daan Maarvener. En wie op wie gaan wij op de koppositie? Het is in ieder geval Lieke Klaus die daar op kop gaat. Tweede positie is in handen van Tessa Geerling. Derde positie, Vianno van Ees. Waar zit daar? Nee, even kijken. Daniel Veenstra zit daar in de berij. En ja, die moet het nog wel even harder trekken. Maar het is nog lang nog niet gedaan hoor, want de dames zitten heel dicht bij elkaar. Het is in ieder geval Lieke Klaus die er heel goed bij zit. En Tessa Geerling op tweede positie. En de vierde positie is weggelegd voor Manon Veenstra. Ja, toch een verrassing hoor, dat Danielle daar niet helemaal uit kon komen. We kijken naar de tweede groep en zien we Judy Bouw met een goede start. Judy Bouw natuurlijk door naar de eerste positie. Nou, natuurlijk. Naar de binnenkant natuurlijk Merel Smulders. Ook even geen kleine wijk. Even kijken hoor, die komt er inderdaad als tweede door. Als derde zien we Ruby Huisman meekomen. Ruby Huisman door naar die derde positie aan de buitenkant. Herken ik daar even kijken, is dat maatje Heerreigers? Heerreigers door naar een vierde positie. Jawel hoor, die gaat inderdaad meekomen. En die probeert die vierde plaats natuurlijk vast te houden. Maar daarachter zitten ook geen twee kleine dames hoor. Die gaan proberen natuurlijk alles goed te maken op het laatste stuk. De dames voorin, die hadden we gezien. Die zijn binnen. Maar nu gaat het gebeuren. Laatste stukje. En nu komt ze er toch. Daarna, Sprengers.